zijn 2 weken naar Canada geweest op werkbezoek. En in deze vlog gaan we vertellen wat we daar hebben gedaan bij het Tom Baker Cancer Center en University of Calgary. En het congres van IPOS in Banff. Nou, op maandag hebben we met Michael Spekke en Linda Carlson geluncht. En zij zijn eigenlijk de allereerste geweest die publiceerden over onderzoek naar mindfulness bij kanker. In 2000 al. Zij hebben hier een speciaal programma ontwikkeld, dat heet Mindfulness Based Cancer Recovery. En ze doen er nog steeds onderzoek naar, bijna 20 jaar later. En vergelijken het ook met andere programma's. En het is hier ook mooi geïmplementeerd in de psychosociale zorg van het Tom Baker Cancer Center. Wat ik erg leuk vond om te horen van Linda Carlson, was hoe zij vertelde dat ze een heel mooi trainingsprogramma hebben ontwikkeld voor Patient-Oriented Research. Dat trainingsprogramma is open voor onderzoekers van allerlei disciplines. En daarin leren deze onderzoekers heel goed om onderzoek te doen waarbij ze vanaf het begin af aan al de patiënten betrekken. Dus ze hebben daarvoor ook een groep patiënten die beschikbaar is en bereid is om mee te denken vanaf het begin af aan van het onderzoek. Zodat de implementatie later ook beter gaat en waardoor je ook beter patiëntgericht onderzoek krijgt. We zijn woensdag naar het Health and Wellness Lab op de Universiteit van Calgary geweest. En daar doen ze veel onderzoek naar bewegingsprogramma's. En het mooie wat ze daarin vertelden was dat de nadruk ligt niet op met elkaar praten en elkaar steunen. Maar juist door dat samen bewegen gebeurt dat eigenlijk impliciet wel. En dat vond ik wel heel mooi. En die trainers, de fysiotherapeuten, die zijn ook heel erg gericht op de zelfzorg en de zelfcompassie en de vriendelijkheid. En dat is een hele mooie combi. We hebben in Calgary een hele leuke rondleiding gekregen, de Rosemary Toomey. Wat wij verstaan onder de chronisch kankergerelateerde vermoeidheid is de vermoeidheid die tot minstens 3 maanden na de behandeling blijft bestaan en echt de kwaliteit van het dagelijks leven heel erg beïnvloedt. En ze had gezien in ons onderzoek dat wij die definitie ook goed gebruikten. Daar was ze blij mee. En ik vond het eigenlijk wel een belangrijk inzicht dat bewegingswetenschappers misschien niet altijd chronische vermoeidheid onderzoeken en wij wel. Het IPOS-congres is het congres op het gebied van de psychosociale oncologie. En er zijn meer dan 600 deelnemers uit 50 verschillende landen. En dit jaar was het dus in Banff. Samen met 2 andere onderzoekers presenteerde ik ons Refine-project in een symposium over vermoeidheid. Ik presenteerde de meest recente resultaten waarin we de netwerkbenadering hebben toegepast om te zien welke factoren nu samenhangen met vermoeidheid na kanker. En wat ik wel leuk vond om te merken is dat als je dat hier in Nederland presenteert, veel mensen bekend zijn bij de netwerkbenadering. Maar daarbuiten is het toch echt nog wel minder bekend. En zeker binnen de psycho-oncologie was het een nieuwe methode en ik kreeg veel vragen en enthousiaste reacties. Een van de hoogtepunten die ik heb meegenomen was een plenaire lezing van iemand die vertelde over hoe lastig het is om onderzoeksresultaten geïmplementeerd te krijgen in de praktijk. En zij had heel veel kennis over pijn bij kinderen, hoe je dat kan verminderen. En wat zij is gaan doen is video's gebruiken en social media inzetten om die boodschap bij de zorgverleners en bij de ouders te krijgen. En dat vond ik heel inspirerend. En dat is eigenlijk wat wij natuurlijk ook met deze vlogs willen bereiken. Dat meer mensen weten wat wij doen. En we hebben ook net een project afgerond met hulp van subsidie van het Zorginstituut Nederland. Waarbij wij informatie of kennis die we hebben over vermoeidheid ook hebben omgezet in video's en animaties. Om zo mensen op de hoogte te brengen van wat we weten uit onderzoek. Omdat het belangrijk is dat mensen zich daar bewust van zijn. En dat mensen handvatten hebben dat ze weten wat ze er zelf aan kunnen doen.